Televidente bom menino autorização de timeout. Ahora en timeout conosco um grão norte junto conosco no programa de timeout a maneira que chama Danny Rumbley. Nós conhecemos seu tata, Tony Rumbley, que tem par de anos atrás. Há diferentes viagens em timeout. Pero viagem não, Danny acabou com o campeão da Europa Cup 1 com o time de HCOE e de head coach não também de equipe na divisão de honor aí na Holanda. Lá nós vamos timeout. Cortica assim que nós vamos back. Nós estamos conversando com Danny Rumbley. Televidente, danke porque nós estamos com o senhor Danny Rumbley diretamente de Amsterdam, na Holanda. Está similar ao time de nosso amigo Mervyn Gario. Danny, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, bij ons. Bij ons, goedemiddag. Ja, zeker weten joh. Hey, kijk, je hebt een spectaculaire carrière gedaan in de Nederlandse honkbalwereld. Wie was jouw grootste inspiratie? Vroeger keek ik echt op naar Ozzie Smith. Ozzie Smith vond ik echt geweldig. Ja, en daarna best wel veel hoor. Van allemaal Major League spelers. Andrew Jones, Chipper Jones. Vooral heel veel Atlanta Braves. En ja, in Nederland keek ik op naar spelers als Wim Martinez, Adonis Kemp. Ja, echt heel veel. En ik heb natuurlijk hartstikke veel van mijn vader geleerd natuurlijk. Ja, dat zou mijn tweede vraag zijn. Kijk, waarom heb je honkbal gekozen? Dus nou weet iedereen het. Waarom honkbal en niet een andere sport? Je zou zeggen dat ik bijna geen keus had. Juist. Nee, joh, het is met een paplepel is het erin ingegoten. Ja, mijn vader speelde. En van als kleine jongen liep ik al op de velden. Dus ja, en ik vond het mooi. Ik bedoel, een bal slaan, rennen. Je hebt alle dingen wat je kan doen in een sport. Dat kan je met honkbal. Rennen, reactie, kracht. Alles kan je doen met honkbal. Dus ja, nee, ik vind het geweldig. En nog steeds. Wat zijn je mooiste momenten die je nou ter herinnering komt? Als speler? Ja. Als speler wereldkampioen worden in 2011. Olympische Spelen. En de Classics, dat we 2 keer Dominicaanse Republiek verslagen hebben. Dat zijn wel echt wel mooie momenten. En ja, daar heb ik natuurlijk daartussendoor ook Nederlands kampioen geworden. Europa Cup gewonnen als speler. En, ja, en EK gewonnen met het Nederlands team. Dus ik heb best wel wat meegemaakt eigenlijk. Voor welk team speel je daar in Nederland? Als speler? Ja. Er moeten heel veel mensen altijd lachen, want ik heb best wel voor veel teams gespeeld. Ik heb voor Kinheim gespeeld in Haarlem. Neptunus heb ik 1 jaartje gespeeld. UVV in Utrecht heb ik gespeeld. Hoofddorp en Amsterdam. Dat zijn een beetje de main teams waarvoor ik gespeeld heb.
Je kent iedereen daar in hangballen dus. Ja, een soort van wel, ja. Ik kan bijna wel iedereen. Kijk, 2023 heb je een zeer goede start gedaan met die EK om de Europa Cup 1 te winnen. Vertel ons hierover. Ja, nou ja, het begon eigenlijk al in 2022. Toen werd ik voor het eerst hoofdcoach bij HCW. En mijn doel was om de Holland-series te winnen. En ja, het was moeilijk. Iedereen wist dat het moeilijk zou zijn, want Neptunus en Amsterdam hadden natuurlijk echt een topteam met grote namen. Ja, als eerste hadden we Amsterdam uitgeschakeld in de play-offs, wat echt een topwedstrijden waren. Elke wedstrijd wat we tegen hun speelden was echt top, net zoals tegen Neptunus. En toen kwamen we in de Holland-series tegen Neptunus. En in een seizoen verloren we zo bijna alle wedstrijden van Neptunus. Maar het verschil nu was dat ik echt mijn spel ging spelen tegen Neptunus. En ik coachte een derde honk. Waardoor we echt gewoon mijn spel konden spelen. En agressief honkbal konden spelen. Veel hit and run. Get hem over, get hem in. Want wij hadden en hebben niet, ja, nu wel wat beter. Maar we hadden niet echt een powerhitting team. Dus we moesten vooral op agressief honklopen hebben. En ja, zo hebben we hun verrast door de running game te spelen. En hun op een verkeerde been gezet. En ja, ik denk dat dat de grootste reden is dat wij de Holland Series daar gewonnen hebben. Nog steeds waren het echt topwedstrijden hoor. En ja, dan komen we nu in. Doordat we kampioen geworden waren, waren we automatisch gekwalificeerd voor de Europa Cup. In 2023, dus dit jaar. En niks is mooier dan dat, want dat stond eigenlijk op mijn lijstje, op mijn droomlijstje van prestatie van eerste jaar kampioen worden en dan Europa Cup winnen. Had ik nooit verwacht dat het echt zou gebeuren natuurlijk. En dit jaar dan Europa Cup. Een beetje mijn huiswerk gedaan voor de topteams. En Amsterdam wist ik al hoe ze eruit zagen. En Bonn van Duitsland wist ik ook ongeveer een beetje. En ik heb vooral mijn huiswerk gedaan voor Parma. Hoe zij er een beetje uitzagen. Maar ja, in een toernooi loopt alles toch altijd anders. En wat ik dacht dat zou gebeuren tegen Parma in die finale, dat is ook gebeurd. En we kwamen achter. Best vroeg achter tegen Parma. En ja, op een gegeven moment was het 4-1 achter. En ja, toen sloeg was het 4-1, toen kwamen we 4-2. En toen sloeg Sherman Marlin sloeg een home run. En toen brak de hel los. Want toen bleven we slaan. En dan werden we kampioen. Laat ik zeggen, die speed baseball, wat jij zo net hebt genoemd. Het vergt goede conditie. Ja, ook. En je moet ook niet te veel willen als slagman. Want we spelen best wel veel hit and run. Of veel, nu wat meer gedoseerd. Eerst deden we echt heel veel, maar nu doen we het een beetje gedoseerd. Dus een beetje wel, een beetje niet. Je moet vertrouwen hebben in je medespeler. En dat is dus het team wat wij hebben. Wij hebben echt een team. En echt, ze hebben veel voor elkaar over en praten veel, good or bad. Praten veel, communiceren veel, ik communiceer veel. We erkennen onze fouten. Ook ik als coach. Als ik een fout maak, dan geef ik het ook toe. En ik ga niet zeggen nee. Nee, ik kan fouten maken. Iedereen maakt fouten. En daar willen we gewoon allemaal van leren. En dat is onze kracht, denk ik. Televidente, la conocemos por ahí, corticos y quiero ver nos Masco. Danny Rumbly, campeón de Europa Cup 1 de año que nan para HCW. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag.
Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danke per con il signor Danny Rombley direttamente fuori di Eten Amsterdam, nel momento che naar Hollanda. Danny, nou begrijp ik de homogeniteit die je hebt nu in HCOW. Zonder dat bereik je bijna niks, je weet dat. Ja, nee, klopt. Je weet, iedereen moet, het is belangrijk dat iedereen hun rol weet binnen het team. Je kan wel een hele snelle loper zijn en met weinig kracht, maar als die speler alleen maar voor power wil slaan, dan doe je iets wat niet in jouw kracht zit. En dat is ook niet je taak binnen een team. Je taak is get on base. Yes. Get on base to create chaos. En dat is wat we willen. We willen juist chaos creëren op de honken, zodat het andere team fouten gaan maken. En ja, tot nu toe lukt dat best wel goed. En ja, ik wil niet zeggen dat de andere teams niet goed zijn. Zeker niet, want we krijgen ook nog steeds wel, we verliezen ook nog wel eens wedstrijden. Ja, op dit moment trouwens is ook onze grootste concurrent is wel echt Neptunus op dit moment. Ja, weet ik. Dan moet ik zeggen dat Amsterdam nu ook op dit moment ook best wel goed speelt. Dat is het team van Gario. En ja, nee, dat is het belangrijkste. Kijk, wat is de sfeer nu bij HCOW? Ja, de sfeer is echt geweldig. Dat is echt niet normaal. Ja, we hebben het die jongens die praten nu ook gewoon van hey, gefeliciteerd, hey, kampioentje, hey, en dat soort dingetjes. Ja, nee, de sfeer is echt onbeschrijfelijk. Het is echt niet normaal hoe de sfeer is. Niemand had het verwacht dat het zo snel zou gebeuren, dat we zo snel zulke grote prestaties konden leveren. En ja, die jongens hebben eigenlijk nog honger voor meer op dit moment. En we kunnen niet wachten dat we de echte wedstrijden weer beginnen, zoals de play-offs. Maar we moeten nog even. Kijk, wie is de star pitcher? Nou ja, ik heb eigenlijk 3 goede pitchers. Ik heb 3 goede starters. Dat is Lars Huyers, Kai Timmermans en Dennis Burgersdijk. Dat zijn mijn 3. Ja, ik heb eigenlijk 3 aces. Ik heb echt een luxe. Wauw. 3 aces. Ja. En, ja. En een goede defense. Heb je stoppers? Closers? Ja. Nou ja, in het begin van het seizoen waren mijn relievers eigenlijk een klein beetje aan het struggelen en zoeken naar alles. Maar sinds de Europa Cup zijn eigenlijk alle relievers die doen het gewoon goed op dit moment. En ja, ik heb closers, maar ik kan in principe, ja, Nick Kerr is de closer voor mij. Een grote lefty. En ja, dan heb ik altijd nog iemand die, als hij niet zou kunnen, zou iemand anders andere jongens zijn plek kunnen vervullen. Maar hij is voornamelijk onze closer. Kijk, je hebt dit jaar, je bent incredible begonnen met HCOW. Dat is een zeer goede stap voor jouw negental daar in Nederland. Vind jij dat jij een van de favorieten is om kampioen te worden van Nederland? Ja, ik denk wel dat wij nu dit jaar wel een van de favorieten zijn, ja. Nu zijn wij en Neptunus zijn echt de team to beat. In plaats van dat wij de underdog waren. En nu zijn wij de team to beat. En ja, dat weet iedereen op dit moment. En, zeker weten. Ja, dat is ook heel anders spelen. Maar ik vind de jongens die doen dat hartstikke goed. Die dealen er goed mee. En ja, in principe petje af voor hoe zij ermee omgaan. Televidente, wow. Kampioen Europa Cup 1. En wanneer ik dan subi com equipo de HCOW como head coach, está brincando de grande na Neptunus com Amsterdam. Está den dan 3, dan 4, dan den tapara para ver que título de Hollanda e Anja aqui dan. Danny, ik moet je feliciteren, joh. Je hebt een goede werk gedaan. Kijk, winnen op zulke niveaus valt niet uit de hemel. Je moet er voorbereid zijn, goede trainers hebben, goede spelers hebben en iedereen die elkaar kunnen compenseren op het veld. En dat doe jij.
Dat ben jij een van de grote leiders daar in honkbal in Nederland. Bedankt, jongen.